het waait hier dat het rookt. Ik weet net dat het gelukkig jaar is. Maar de meeste stier die is weer om komt. Dus dat is wel wat oplost. Nou, voor een weekend dus, dat is net onkomende sneeuw, maar die weekend daarna. Dan komt er een vlog online van de winter. Er zit hele mooie drone shots zien, vind ik. En nou ja, zoals ik zei, dat is dus van de winter. Dus onkomend weekend net. Maar het weekend daarna wel. Nou, ik heb al alle gwozen die zet je op het veld. Nou, ik denk dat ze mij onkomt, jongen. Nou, dus onkomende sneeuw net. En ja, waarom net? Ja, heel simpel eigenlijk. Ik ga gewoon, je moet natuurlijk ook materiaal hebben om vlogs te maken. En ja, eerlijk gezegd, ik ben er gewoon aan het werken. Dus ik ben geen professioneel vlogger. In die zin dat ik hele dagen vrij ben. Dus ja, het materiaal moet er ook wezen. Nou ja, daar ga je dan even tijd voor nodig en dan moet je het nog in zetten. Dus een lang verhaal kwart. Voor een weekend, dus net onkomende, maar die weekend daarna staat er weer een vlog online. En dat is deze keer hele mooie in oer de winter. Nou, ik show je hem dan. En misschien tussentron nog een keer mijn short. Maar weet, hey, later. Voor net verpakken.